We werden vannacht opgeschrikt door geluiden van brandweerwagens. En toen bleek dus, toen ik de trap afging, dat de brandweer al aan het blussen was. En er is dus een staarwagen in de brand gevlogen van een buurman van mij. En als je dan ziet hoe het huis van de buurman er nu uitziet, ja, dan schrik je wel. Het is gewoon een ramp. De buurman die is met zijn kinderen en omaatje, dat ook hier woont, zijn ze naar Spanje. En volgens mij komen ze vandaag weer terug, dus dat is niet zo fijn. Ja, het is de schoonvader van André Hazes. Die heeft hier een tijdje gewoond, omdat ze een huis aan het zoeken waren. En die was dus ook regelmatig hier op dit terrein. Ja, vannacht hebben we toch gebeld. Ik bedoel, hij moet het toch weten. En gereageerd. Hij was natuurlijk helemaal zwaar ontdaan door de telefoon. En was er stil van. En wat moet je zeggen? Hij was echt, sprakeloos niet helemaal, maar hij zei wel heel weinig. Je zag zijn gedachten voorbij komen.